hallo, welkom bij de klaptafel. We zijn hier in het Maasland, Tilse Stokkum. En je weet ondertussen dat ik van oude ambachten houd. En natuurlijk heb ik iets leuks uitgezocht. En jullie zullen dat wel achter mij of langs mij al zien. Ik wil meer te weten komen over Pietriet. En ik ben bij Frans terechtgekomen. Komen jullie met mij meekijken naar het Pietriet? Voilà, hier zitten we dan en ik ga Inge eens van alles vragen. Inge, wat ben je eigenlijk aan het doen? Ik ben het voorbeeldmandje aan het maken wat de mensen hier kunnen komen leren maken. Ja, en voor welke leeftijd is het? Dat kan vanaf kinderen vanaf een jaar of 6, 7 en tot 90 of 95. En ik zie dat je daar een iPad hebt. Ja. Dus dat is eigenlijk in een heel modern jasje gestoken. Ja, klopt. En het is de bedoeling dat ze dan kunnen volgen met de iPad terwijl je bezig bent. Stap voor stap wordt het op de iPads uitgelegd en kunt je aan de hand van de filmpjes zien wat je moet doen. En nu zijn we het onderboordje aan het maken. En dat staat daar dus op met die benaming uitgelegd, het onderboordje. Ja. Ah ja, amai, ziet. Ik denk dat ik een probleempje heb als ik zou komen met mijn lange nagels. Hè? Ja. Mijn zijn nog juist goed. Allee, de lengte is nog goed. Inge, hoe lang duurt het ongeveer als dit klaar is wat je aan het maken bent? Ja, dat hangt er eigenlijk een beetje vanaf van de handigheid van de persoon die het doet natuurlijk. Hè? Maar een uur, 1,5 uur. Ja. Ja. En dat pakketje, dat kan je in zo'n muur of in een lokkerkast, ja. Een lokkerkast. Daar gaan we straks eens een keer naar kijken hoe dat dan marcheert. Want daar ben ik ook wel eens benieuwd. En dan kunnen ze eigenlijk op de tijden dat ze zelf willen. Ja, ze kunnen gewoon binnenkomen aan de poort. Ja. En dan kunnen ze naar de lokkerkast gaan. Dan kunnen ze kiezen uit de vorm. We hebben 3 vormen. Een hartje, een ronde en het ovale mandje. Kunnen ze kiezen, met de bankkaart betalen, uit de kast nemen en we neerzetten, iPad opzetten en starten. Nou, dat gaan we straks eens doen. Hè? Ja. Inge, maar jullie geven ook verjaardagsfeestjes die hier kunnen doorgaan. Ja. We gaan s'avonds eens een keer door de ruimte gaan, dat de mensen het zien, hoe groot dat het is, want het is echt groot. Je hebt dan ook een vakantiehuisje of een vakantieappartement. Appartement, ja, klopt. En met hoeveel personen kan je hier terecht? 7 personen maximum. En als je een feestje wilt organiseren hier? 15 à 20 personen, of kleinere groepjes kan natuurlijk ook, hè, met 5, 6 personen kan natuurlijk ook. Hè. Welk is het maximum en het minimum van personen? Het minimum is toch wel 5, het maximum is 20 voor echt wel in de ruimte te gebeuren. Voilà, Inge heeft ons meegenomen naar de lokker en ik ben dus benieuwd hoe dat marcheert. Inge. Ja, je komt hier gewoon toe, je gaat product nemen en dan kan je kiezen tussen hard, rond of het ovale mandje. Ovaal? Oké, ovaal. Volgende aantal stuks kies je 1 stuk. Ga door naar betaling. Hoop ik dat ik genoeg geld op mijn rekening heb. Ja, akkoord. Oké. Wauw. En met het zakje. Kijk, hoe mooi. Voilà, en nu kan ik thuis beginnen met manden vlechten. Ja, veel succes. Dankjewel. En hoe lang doet papa dat al? Want papa is natuurlijk, want het is eigenlijk een familiebedrijf geworden. En hoe lang doet papa dat al? Ik denk van als hij een klein manneke was. Ja. Dus hij heeft het ook van zijn vader geleerd. Ja. Die ook mandenvlechter was. Mijn bompa is ermee begonnen in 1924, dus volgend jaar 100 jaar. Oh, super, super, super. Hij is van kleins af aan ermee met de paplepel ingekregen. En jij zelf ook? Ja, maar iets minder.
Inge, kan je iets vertellen? Want is dat welke stof of welke soort is dat waarmee je aan het vlechten Ik bent? ben met pitrit aan het vlechten omdat dat soepel is en dat kan ook hergebruikt worden. Als je een foutje maakt, kunnen we dat losdoen, dan maak je dat terug nat en dan kun je verder werken. Waar ik mij zo vragen bij staat, stel nu als uw touwtje of uw koordje of uw houtje op is, hoe gaat dat dan verder? Ja, ik ga dat dadelijk voordoen. Je legt die riet gewoon Tegen elkaar? achter elkaar in een kruis en dan kun je verder. Dus dan lijmt zich dat vanzelf zo precies dicht. Ja, lijmen is veel gezegd, maar dan is dat, die opening is dicht, ja. Ja. En hoeveel kost zo een mandje als je dat Een pakketje kost 20 euro. Ja. Ja, daar zit alles bij, dus het plankje zit erbij, dus de staken, het riet waar je mee vlecht. Daar zit dan een boekje ook nog eens met de handleiding bij, plus dat zit in een mooie zak, dus je kan als het klaar is in de zak mee naar huis nemen. Ja, oké. Dan gaan we nog eens verder kijken hoe je het doet. Hè. Inge, kan je nog een klein beetje uitleg geven wat je aan het doen bent? Ja, nu ben ik eigenlijk de mantel van het mandje aan het maken. We werken voor dit soort mandjes met één draad. Dus het is ook belangrijk dat het een oneven aantal staken is waar we tussen vlechten. En dadelijk gaan we ook zien, mijn draad is bijna op, hoe we die nieuwe draad gaan aanleggen. En dit is een staak. De rechtopstaande zijn de staken, dit is de vlechtdraad. Ik heb er geen idee van wat je allemaal vertelt, maar oké. Zo leren we natuurlijk bij, hè? Dat is de bedoeling, hè? Maar je hebt toch wel kracht? Ik wil geen kletsen van je krijgen, want ik zie dat je kracht in je handen hebt, hè? Nee, voor dit heb je niet zoveel kracht nodig. Voor de handen waar papa mee werkt en de wissen, dat werkt wel veel kracht. Maar dit werkt super. En nu ben je bijna aan het einde van de draad. Oké, mag ik draad zeggen? Nee. Ja, mag ik draad zeggen. Oké. En nu gaan we die daar kruiselings overleggen. Ah ja. En dan kunnen we terug verder. Kan je misschien tonen aan de camera? Zie je kruiselings? Oké. Houden we dat even vast dat hij niet losschiet. En dan kunnen we verder. Oké. Super. Als het mandje helemaal af is, gaan we die kort knippen aan de binnenkant. Ja. Dat is voor het laatste. Wat ook bij het opkuisen van. Ja. Dit is het resultaat als ons mandje volledig Af is. klaar is. Mooi, hè? Ja. Ja, heel mooi. Kan je voor snoepjes of zo. Ja, het is pas Pasen geweest, dus Ja, paaseitjes. Ja, het is nu wel niet echt een paaskorfje. Ja. Er zijn wel echt paaskorfjes ook. Ah, echt? Ja, dus dit is niet echt het paaskorfje wat wij een paaskorfje noemen, maar het kan er wel in dienen natuurlijk. Ja, Hè. heel mooi. Ja. Dank u wel voor deze uitleg. Inge, ik zie dat Frans, want dat is uw papa, Ja, klopt. dat hij bezig is met een mand. En wat voor een soort mand gaat dat worden? Dat gaat een wasmand worden. Zo like hier erbij staat, hè. Ja. Een echte wasmand waar je dan je waskant in doet. Ja, als je het uit de machine haalt en buiten wilt gaan drogen, lijkt een plastieke wasmand die je anders zou gebruiken, hè. En zijn dat dezelfde soorten, is dat ook pietriet? Of Nee, dat zijn witte wissen. Dat zijn geschilde wissen. Ja, en van waar komt dat ook van deze streek? Dat komt hier ook van aan de Maas, Ja. van de Wilgen. Vroeger had hier ook iedereen in Stockholm had zijn eigen wissenveld. Dus dan kon iedereen had dan zijn eigen wissen. En dan heb je daar in die wissen heb je nog 3 verschillende. Je hebt de witte, je hebt de bruine
En dan heb je nog de ongeschilde wis. Dus En- gelijk je ze afsnijdt, dat je ze zo gebruikt. En hoe lang zijn die stengels of die wissen? Ja, dat hangt er eigenlijk een beetje vanaf wanneer dat jij ze Plukt of ja, gaat knippen. Hè. Ah, oké. En bestaan hier nu nog zo van die velden? Ze willen hier wel een nieuw veld aanleggen en de wissen Ja. en het natuurreservaat. Maar ik denk niet dat dat al Ja, het begin is. begin is gemaakt. Het begin is gemaakt. Want nu gaat je uw wissen dan ergens anders halen. Nu kopen wij die in Antwerpen. Ah ja, oké. En is er een speciaal behandeling voor zo'n mand? Nee, je moet dat niet behandelen, je mag dat af en toe eens afwassen met warm water en keukenzout. Keukenzout? Ja. Ja, dat is ook een natuurlijk product en dat haalt het vettigheid eigenlijk een beetje weg. En ook als er hier of daar toch wat vuilzout tussen zitten en dan met een stijve borstel daarna afspoelen, laten drogen en je kunt weer verder. Ja. En hoe lang werkt, want papa doet dat snel. Is hij nu op zijn snelst bezig? Of Nee, hij is niet op zijn snelst bezig. goh, dat gaat nogal snel vooruit. Want toen ik hier aankwam was het alleen maar een plaatje. En op hoeveel tijd heeft hij zo een mand af? Oh, hij doet er toch wel een uur of 4, 5 denk ik over, eer dat ze volledig Klaar af is. is. Ja. 2, 3. Oh ja. Ja, hij Een lacht beetje wel. afhankelijk van zijn goesting misschien ook een beetje. Hè? Ja. En kunnen zij ook bijvoorbeeld de dingen aankopen? Ik bedoel, niet voor het te maken, maar bijvoorbeeld zo'n een mand al klaar kopen? Ja, dat is geen probleem. Dat kan, Dat kan natuurlijk ook. allemaal. Ja. Ook Ja. op maatwerk kan daar ook nog wat in. Als je zegt, hey, ja, mijn mand moet die diameter zijn of zo, dan kan dat ook nog wel. Ja. Wauw. Wauw. En jouw mandje heb je daar straks moeten nat maken. En Franse materiaal moet je dat ook Ja. nat maken? Altijd. Ja. En dat heeft te maken met de soepelheid dat Ja, je dan maar kan... dat moet natuurlijk veel langer weken dan mijn Petri die ik gebruik heb. Hè. Ja, ja. En is papa daar nog dagelijks mee bezig? Toch bijna, denk ik, ja. Want vroeger ging hij in Bokrijk ook nog lessen geven of workshops geven, maar daar is hij nu mee gestopt. Ja, hij geeft wel hier zelf nog workshops. Hier Ja, zijn nog ja. 2 groepen van cursisten bezig, beginners en gevorderden. Ja. Komen hier nog 's woensdagscursus volgen. Dus ja. Oh, leuk, leuk. Zijn er ook nog jonge mensen die hier komen? Ja, het zijn heel veel jonge mensen die nu Fijn dat dat terug ze hebben gevonden. Ja, ik denk ook corona heeft gezorgd eigenlijk dat we ook wel terug wat meer een eigen streek gaan zoeken en dingen ontdekken. En dat, ja. En Inge, wat ik je nog wil vragen, waar kunnen de mensen jou vinden? Ik bedoel, op social media? Ja, op Facebook en Instagram kunnen ze het zeker terugvinden via de Mandenvlechter DIY Ja. of de Mandenvlechter vakantieappartement. Ja, ja. Voilà, nu ben ik bij Annemie terechtgekomen. En Annemie is de andere dochter van Frans. Dag Annemie. Goeiedag. Annemie, wat ben jij aan het doen? Dat is een andere techniek. Ja, ik ben eigenlijk ook het begin aan het maken van een mand. Kan ook een wasmand worden, maar inderdaad heb ik een andere techniek dan papa. En ook een andere dan Inge. Uiteindelijk lijkt het allemaal op elkaar. Ik ga ook achter, voor, achter, want Ja. Inge heeft gedaan. Ja. Dus dat is hetzelfde, maar het verschil is, Inge blijft rondvlechten en ik schuif een beetje Beetje op. op, stapsgewijs. Dus ik ga eigenlijk met de dik van de wis begin ik eindig met de dun en dan schuif ik zo op en dat is eigenlijk om te maken dat hem straks, als ik helemaal rond ben geweest, is hij overal gelijk. Ah, oké. Bij papa is het dan nog een andere techniek, want hij had 28 wissen, dus hij doet dat tegelijkertijd om dat gelijkmatig omhoog te krijgen. Ja. En Maar daar ben ik nog niet betreden. Annemie, en is dat hard? Want ik zie dat je precies harder moet drukken dan Inge. Ja, dit is veel harder materiaal. En je moet ook eigenlijk de kracht uit de wis halen, zo noemt papa dat dan. Dus
niet dat die zomaar op een plek gaat breken, want hier is nu dat stukje was afgebroken, maar dat maakt niet uit. Maar anders dan gaat hij eigenlijk breken en dan is geen moldmand meer natuurlijk. Hè. Ja. En hoe lang ben jij daaraan bezig als die zou moeten af zijn? Oei, als ik die helemaal moet afmaken, dan denk ik toch wel dat ik een uur of 10 bezig ben. Toch, ja. Ja, ik vind vooral het maken van de oren, dat is ontzettend moeilijk. Ja, en ook het begin, dus de bodem, dat lukt nog. Maar dan om dat zo mooi hier te krijgen, dat aansluit, dat vind ik een hele moeilijke. En dan die oren, dat is een bepaalde techniek. En ik moet eerlijk zeggen, eigenlijk is nog geen enkel oog mooi gelukt bij mij. Dus oefening baart kunst. Je hebt nog tijd, hè? Ja, maar het is echt een kwestie van heel veel doen. Ja. Hij zegt ook heel vaak, als we in de les zijn, van eigenlijk zou je elke maand 3-4 keren opnieuw moeten maken, eer tot je aan een volgend werkstuk begint, om toch die techniek beter te En ook die fouten daaruit te halen, hè? Want je denkt altijd... Ja, dat is zo bijvoorbeeld de vorm houden, dus het model houden is heel moeilijk. En dan komt hij zo en hij doet zo 2 rondjes en alles is weer een model bij alle cursisten. Terwijl wij denken dan, wij krijgen daar nooit iets goeds van. Ja. Dus dat is ook een kwestie van oefenen. Ja. En moet jij ook dat ook telkens nat maken? Nee, dit wordt niet nat gemaakt. Dit heeft wel geweekt. Dus een aantal uren heeft dat in het water gelegen. Dan nemen we dat uit het water en dan kan je eigenlijk beginnen. En stel nu dat je daar volgende week verder aan werkt, dan moet je dat weer terug in het water steken? Ja, dan zorgen we wel dat de staken wat nat gemaakt zijn en dat uw materiaal waarmee we het vlechten, dat ook nat is, maar de rest blijft droog. Dus niet dat we helemaal in het water. Ja. Heel mooi, hè, Inge? Mooi. Allee, ik ga je laten verder bezig. Ja, dat is goed. Maar Inge, heb ik gezegd, het is Annemie. Dat is niet erg, dat is niet erg. En nog heel veel plezier, hè? Ja, dat gaan we zeker doen. Dankjewel. Aan het atelier van de mandenvlechter is ook een vakantieappartement verbonden. Inge, dat zijn bedden die uw papa zelf heeft gemaakt? Ja, klopt. Dat is toch geweldig, niet te geloven, hè? Ja. Dat is toch, amai. Ja, En zelfs dat kastje ook? Ja. Ideaal om met je familie een fiets- of wandelvakantie te plannen. Gecombineerd met een leuke workshop mandenvlechten. De ideale doe-vakantie. In een authentieke omgeving kan je met je familie of vrienden tot maximaal 7 personen genieten van de rust die dit appartement ademt. En kan je talrijke vlechtwerken bewonderen. Voilà, hier sta ik met heel de familie en met meneer de mandenvlechter. Kom bij mij en ik heb een handtasje meegenomen en ik heb natuurlijk dit meegenomen en ik hoop dat ik het warm heb gemaakt om ook te komen vlechten hier in Dilsenstorm. En ik zou zeggen, tot volgende keer. Dag! De mandenvlechter schenkt 1 overnachting voor maximaal 4 personen in het vakantieappartement aan de eerste die de juiste code mailt naar christel@deklaptafel.be. Ze schenken ook 3 keer 2 DIY-pakketten aan de 3 eerste die hiervoor de juiste code mailen naar christel@deklaptafel.be. Hierin zit alles om zelf je mandje te vlechten. Kei tof! De Klaptafel geeft een samenwerking met Catering Express 10 weken lang iedere week barbecuepakketten weg. Iedere week barbecuepakketten te winnen, 1 keer 4 personen en 2 keer 2 personen. Hoe kan je een barbecuepakket winnen? Iedere donderdag om 20 uur plaatsen we op ons YouTube-kanaal een nieuwe reportage. In deze reportage staat een code. Mail deze code naar christel@deklaptafel.be. Bij de code staat vermeld hoeveelste mail de prijs wint.